Aantal winkeldiefstallen in Zeeland met 37% toegenomen. Dit jaar hebben we helaas al 2 keer een agressieve diefstal gehad. Waarbij we zelf echt als team er ook bovenop moesten knallen. Ja, dat zijn ook geen situaties die je in de koude kleren gaan zitten. En verder in deze Zeeland Nu. Strip over Zeeuwen in oorlogstijd. En andere skyline voor Goes deze zomer. Goedenavond. Het aantal winkeldiefstallen neemt toe. En in Zeeland is de stijging zelfs groter dan het landelijk gemiddelde. 37% meer winkeldiefstallen dan een jaar eerder. Ik praat erover verder met verslaggever Niels Schuurbiers. Ja, Niels, het is hier dus nog slechter dan in de rest van het land. Ja, het verschil is echt flink, want in de rest van het land was de stijging 30%. En in Zeeland was die stijging dus 37%. Een flink verschil. Daar moet dan wel bij gezegd worden dat het vergeleken wordt met het jaar daarvoor. Toen was ook nog een deel van het jaar coronatijd. Dus de winkels waren minder open, waren minder druk. Maar zelfs als je de cijfers vergelijkt met de tijd voor corona, is het een flinke stijging. Ja, en over welke aantallen hebben we het dan? Dan hebben we het over 661 winkeldiefstallen volgens de politie. Ja, dat is inderdaad fors meer. Wat is daar de verklaring voor? Ja, de politie denkt een paar verklaringen daarvoor aan te kunnen wijzen. Ten eerste de hoge inflatie, dus dat mensen hun duurdere boodschappen niet meer kunnen of willen betalen en dan maar op de pof komen winkelen. Maar ook denkt de politie dat de opkomst en de populariteit van de zelfscankassa daaraan bijdraagt. En alles bij elkaar genomen is het een groot probleem voor winkeliers. De zelfscankassa's zijn snel en makkelijk, maar zorgen er dus ook voor dat mensen makkelijker iets mee kunnen nemen zonder te betalen. Wat doe je als je dat ziet als klant? Zeg je er dan wat van? Ik denk dat dat heel moeilijk is, vooral tegenwoordig, omdat mensen toch wat agressiever kunnen reageren. Dus ik denk dat ik het misschien zou melden bij iemand van de Jumbo zelf, maar ik weet niet of ik dat zelf iemand daarop zou aanspreken. Is het u nou ook wel eens gebeurd dat u misschien iets vergeten was te scannen? Ik bedoel, we zijn allemaal mensen. Dat heb ik zeker wel eens een keer gehad. Dat kan gebeuren. Kwamen we er toen op tijd achter? En toen kwamen we er op tijd achter, ja. Denkt u dat alle andere klanten die de zelfscankassa's gebruiken net zo eerlijk zijn als u? Dat denk ik niet. Ik denk dat er wel eens eentje tussendoor glipt. Winkeldiefstallen zijn een groot probleem voor de winkeliers en hun medewerkers. Want het heeft altijd impact. De druk op je team is gigantisch. Als je een winkeldief pakt, ben je daar gewoon nog rustig 3-4 uur heel intensief mee bezig. Niet per se met de politie, want dat gaat vrij vlot tegenwoordig. Maar met name binnen het team tegen elkaar ventileren, erover hebben wat er nou gebeurd is. Wat we verkeerd deden, wat we goed deden. Ja, en dat is helemaal geen fijne situatie waar je als team dan inkomt. Heel veel negatieve energie. De stijging van 37% meer winkeldiefstallen in Zeeland is van de dieven die worden gepakt. Het probleem is nog veel groter. Mensen die naar buiten rennen, die heb je. Maar je hebt ook vergeten te scannen, bewust vergeten te scannen. Dat zijn verschillende soorten diefstal in mijn optiek, maar je hebt er dagelijks zo mee te maken. En dit jaar hebben we helaas al 2 keer een agressieve diefstal gehad. Waarbij we zelf echt als team er ook bovenop moesten knallen. Ja, dat zijn ook geen situaties die je in de koude kleren gaan zitten. En daar zijn wij sowieso, daar ben je geen supermarktmedewerker voor geworden. Het is gewoon, je doet het omdat je passie hebt voor mensen. En dan is dit totaal niet wat je wil. Jullie zijn geen politieagenten? Nee, dat zijn we absoluut niet. En Niels, wat doen supermarkten om diefstal bij die zelfscankassa's te voorkomen? Ja, je ziet dat er wordt geëxperimenteerd met willekeurige controles. Dus dan gaat er zo'n lampje af en dan word je gecontroleerd. Of dat er beveiligers actief zijn bij de zelfscankassa's. Maar het is echt een hele moeilijke balans voor de supermarkten. Omdat je aan de ene kant natuurlijk zo'n winkel niet dicht wil timmeren en er een fort van wil maken. Het moet er natuurlijk wel welkom en klantvriendelijk uit blijven zien. Dus dat is een dilemma. Dankjewel. Nou was het al niet makkelijk de provincie in of uit te komen in verband met de afgesloten Haringvlietbrug. De Dammenroute is voor velen een alternatief, maar de Brouwersdam is deze dagen ook dicht. Daar is namelijk Concert at Sea. 3 dagen muziek met naar verwachting meer dan 100.000 bezoekers. En tussen al die mensen is ook verslaggever Remy Oppeneer. Remy, vandaag is het begonnen. Er was wat angst voor verkeerschaos. Hoe is dat op dit moment? Ja, voorlopig lijkt het heel erg mee te vallen. Je zei het al, de Brouwersdam, de hoofdweg daarvan is dicht als alternatieve route. Zal het verkeer wordt over een heel klein parallelweggetje geleid.
Nou, ik heb net nog even gekeken. Er staat geen file, alles rijdt door. Er is iets van vertraging tussen Renesse en Scharendijk. En dat komt gewoon door de drukte. Dus voorlopig lijkt de grote verkeerschaos mee te vallen. Dat verkeersplan is iets waar vooraf natuurlijk veel over gepraat is. En het is ook iets waar de organisatie heel veel over nagedacht heeft en vooraf veel over gepraat heeft. Vooraf zeker. Kijk, we kunnen niet ontkennen natuurlijk dat er een probleem is als er zo'n belangrijke weg van en naar Zeeland dicht gaat. Dus we zagen dat natuurlijk ook wel aankomen. Dus we hebben vrij intensief altijd contact met de verschillende diensten en de overheden om een zo goed mogelijk plan te maken. En plan A, plan B. Maar ja, uiteindelijk hebben we denk ik met elkaar een heel goed plan bedacht. En ja, is het altijd druk als het mooi weer is richting Zeeland. Is het ook met Constantie drukker dan normaal. Maar we hebben een groot deel van onze bezoekers komt vandaag ook al. En die verblijft dus al op het eiland. Morgen komt daar nog een hele bus bij die ook verblijven. Dus het is een vrij gecontroleerde instroom. Maar we roepen iedereen op vroeg van huis te gaan. Dat hebben we al gedaan. Ja, Remy, nou schijnt het zo te zijn dat het merendeel van de bezoekers niet uit Zeeland komt. Merk jij dat? Ja, want wij staan nu gericht naar de ingang van Zuid-Holland, zal ik maar zeggen. En je merkt dat daar ook een hoop meer mensen vandaan komen. De verdeling schijnt ongeveer 65 om 35% te zijn. En de mensen die ik gesproken heb, die komen ook echt al vanuit het hele land eigenlijk. Je ziet het aan mij aan mijn outfit trouwens. Het is inmiddels begonnen met de regenen. De weerman Jules Gernaert, die hier ook aanwezig is, die zei van nou, een spatje regen. Het is inmiddels wat meer geworden, maar goed, mensen laten zich er niet door kisten. Je ziet het, een feestje. Mevrouw, mag ik u even lastigvallen? Nee joh! Waar komt u vandaan? Ik kom uit Breda. En speciaal van hier voor Constantie? Ja, we hebben een teamuitje. Van het werk? Ja, nou, het is geen werk dit hoor. Nee, dat zijn de betere klussen denk ik. Kom je voor iets speciaals dit weekend? Nee, we wouden gewoon iets leuks doen met het team. We zagen wie er kwamen, allemaal leuk, we gaan. Is dit de eerste keer voor jou? Ja, en het bevalt me wel. Ja, wat is er zo leuk aan Constantie? Kun je dat eens uitleggen? Nou ja, het is, ik weet niet, de sfeer is gewoon meteen goed als je binnenkomt lopen. Zelfs met dit weer, dat zie je niet overal. Nou, je hoort het, ze laten zich niet kisten door het weer. De sfeer is goed, dus dat blijft het waarschijnlijk de komende dagen ook nog wel als het stopt met regenen. Dankjewel Remy. Ja, bij Omroep Zeeland is er ook volop aandacht voor Concertatie de komende dagen. Op de website en app vind je alle 3 de dagen een live blog. En verder zie en hoor je regelmatig reportages op radio en televisie. Groep 8 van de Wingert uit Goes had mazzel vandaag. De hele klas kreeg een stripboek over de Tweede Wereldoorlog. Zij waren als eerste aan de beurt, want alle basisscholen krijgen een exemplaar van de provincie. Het boek gaat over de Zeeuwse familie Wisse, die de hele Tweede Wereldoorlog meemaakt. Van de bezetting door de Duitsers tot de slag om de Schelde en de bevrijding. De leerlingen zijn er blij mee. Ik vind het wel goed, want je kan er gewoon over zien hoe het ging. En ja, je kan ook gewoon leren over wat er vroeger is gebeurd. En is het nodig, denk je, om meer te leren over die Tweede Wereldoorlog? Ja, want sommige mensen weten er nog niet zo heel veel van af. Dus dan is het wel bijzonder dat wij er nu weer van leren. Dikke boeken over de Tweede Wereldoorlog in Zeeland, die zijn er al genoeg. Maar een strip zoals deze was er nog niet. De kans dat kinderen dit boek wel gaan lezen is een stuk groter. Ja, het ziet er wel gewoon uit als een heel leuk boek. Dus ja, ik ga het ook wel gewoon graag lezen. De gemeente Schouwen-Duiveland gaat toch de regenboogvlag hijsen. Er was jarenlang verzet, maar een meerderheid van de gemeenteraad heeft nu voor een motie van GroenLinks gestemd. Schouwen-Duiveland was de enige gemeente in Zeeland die de regenboogvlag nog niet hees. 2 dagen geleden vertrok hij vanuit Middelburg voor een fietstocht van ruim 240 kilometer. Theo Huts. Hij gaat met pensioen en fietste de afgelopen dagen langs alle locaties van OSEO, de organisatie voor speciaal onderwijs waar hij werkte. Het is voor mij echt bedoeld als een soort afronding van mijn loopbaan, zeg maar. En ik vond het daarnaast ook leuk om er een goed doel aan te koppelen. En dat is het Jeugdfonds Sport en Cultuur geworden. Die betaalt de contributie van sportverenigingen voor kinderen uit armere gezinnen. Ook de opbrengst van deze winkel van praktijkschool Het Bolwerk gaat vandaag daar naartoe. Het is donderdag, dus het is een topdag in deze winkel. Dat gaat echt om een paar €100. En in totaal heeft Hut met zijn fietstocht meer dan €3000 opgehaald. Ja, hij valt behoorlijk op langs de weg bij Goes. Een reuzenrad dat van heinde en verre te zien is. Maar wat doet hij daar?
Wie deze week in de buurt van Goes heeft gereden, kan hem moeilijk gemist hebben. Het reuzenrad van 70 meter hoog bij de Zeelandhallen. En het is niet zomaar een reuzenrad. We hebben verschillende arrangementen, van de ochtend tot in de avond. Diners, lunches, borrellunch, maar ook koffiemomenten met de Zeeuwse lekkernijen. Waar men in een tijdsvak inderdaad, afhankelijk van het arrangement, kan kiezen inderdaad hoe lang je in het rad zit. Dit reizende reuzenrad staat steeds op een andere locatie. En voor de locatie bij de Zeelandhallen is bewust gekozen. Het gewicht van het rad in combinatie met de hoogte, maar ook inderdaad, je wil de privacy van de mensen, die wil je een beetje borgen. Om dan een rad van 70 meter inderdaad in een binnenstad bij wijze van neer te zetten, ja, dat is over het algemeen niet zo'n heel goed idee. Je kijkt nu prachtig mooi over het centrumweg van Goes en de regio eromheen. Ik denk een hele geschikte locatie. Wie erin stapt wordt bediend in zijn eigen gondel. En dat zou zomaar eens met eten uit de buurt kunnen zijn. Wij zoeken samenwerking inderdaad met de lokale ondernemers. Bijvoorbeeld een bakkerij inderdaad, die zoeken wij hier juist in deze regio op. Maar dat geldt ook inderdaad voor de producten inderdaad, die proberen we zoveel mogelijk lokaal te betrekken. Het reuzenrad is vanaf morgen open en blijft tot en met 3 september in Goes staan. Vanmorgen was er nog even een zonnetje te zien, maar 's middags werd het bewolkt en viel er ook wat regen hier en daar. We zagen het net op de Brouwersdam. Het was vandaag 21 à 22 graden. Morgen is er weer iets meer zon, wat warmer ook. En er staat ons ook weer een heel warm weekend te wachten. Maar zover is het nog niet. Nog 1 werkdag te gaan. Dit was Zeeland Nu. Een fijne avond.